Goedemiddag kijkers op deze 14 februari 1988. We gaan weer kijken naar de optocht van de Dreumel. En je ziet het zonnetje schijnt, de weergoeden zien ons goed gezind. En in de verte huur ik de eerste spreker al en dat zul ik allemaal best verklappen met het nummer 0. Dat 0 heeft niks met de maan te maken, maar het is toch Jupke. We gaan naar de optocht kijken. Nee, door in de middenloop. En natuurlijk zullen we allemaal onderduidelijk zien aan onze Renske Huub de Eerste. En ik heb er al een paar keer gezegd, dit is lekker mee, dit is waardering en allemaal die mensen die van de optocht maken. Het andere publiek zal dat niet lukken, dus geen huppige hoed mee. Doet mij, jonker mij, juffrouw Frans, juffrouw Weerding, waardering. Allemaal welkom aan de optocht 1988. Aan ons Dreumels en Dreumelinnekes, maar aan allemaal die mensen... Ja, beste kijkers, je ziet het is hartstikke druk in dorp. Dat heeft natuurlijk ook te maken met het goede weer. En helemaal vorig jaar was het Ber Herarts, maar tegenwoordig hebben we een andere gekregen, de opvolger daarvan. En dat is Jupke. Jupke kende allemaal, dat is een bekende buitenridder. En in het gewone leven heet hij gewoon Jos Keizers. Niemand is toegebleven. Het zonnetje begint nou lekker door te komen. Dat werd dat helemaal schon. Hartelijk welkom, Dreumels en Dreumelinnekes, aan onze optocht 1988. Maar ook aan allemaal die mensen... Ja, Jupke den Dreumel, je kunt het misschien nou nog niet gaan zien, maar de vlag heeft die hoog in top hangen. Het is 4 dagen voor hem vandaag. Want het is Jupke den Dreumel, den heeft eigenlijk de mensen allemaal een beetje weren maakt voor de aankomende optocht. De wagenbouwers en de mensen die op die wagen zitten, geef waardering, doet mij, want zonder ook publiek zullen we het niet kunnen. En als je dadelijk Jupke wat dichterbij komt, dan moet er eens goed kijken naar die twee die er achterlopen. Dat heeft namelijk iets te maken met onze Nijenderken en het Keplunke. En je ziet het al, ik heb Derken en Keplan meegenomen. En toen ik Keplunke de eerste keer zag onder zijn prachtige zwarte Baskische Alpino-bed, toen dacht ik direct, Parfuré. Ja, je zei het zelf al, dan hoeven we het zelf ook niet te doen. Welkom Dreumels en Dreumelinnekes, ook welkom aan onze Rosa die vandaag deze optocht opnemen. Hartstikke fijn jongens dat je weer aanwezig ziet. Laat de mensen in het verpleeghuis en het begrijpelijk laat mij genieten van het Dreumelland, van de Dreumeloptocht. Maar ook geen mensen doen allemaal mij vandaag. En Jan, die doet altijd mee en die zingt altijd mee. Ja, en dat was Jan Jupke. van Rijssel kunnen we nog lang niet missen. Dan zie ik nog lang kunnen vervangen wordt. En in zo'n tijdje is nog iets te klein. En zoals altijd, je hebt het net gezien, de politiewagen helemaal versierd met wat slingers. En dan ook traditiegetrouw achter de politiewagen onze ceremoniemeester met zijn dansmarietjes. Welkom Dreumels en Dreumelinnekes aan onze optocht 1988. En ook allemaal aan die mensen die Boetenhorst naar deze optocht zien komen kijken. Welkom. En de eerste doos appelsine is al op, maar ze hebben nog een paar reserves, zie ik. En Leo gooit. Maar waarderen wat de mensen gemaakt hebben. Snoep verstandig en een appelsientje. En in de groep op een wagen, heel veel waardering en een applaus. En uiteraard ook weer ieder jaar de ponyclub Wittenhorst aanwezig met hele kleine pony's. Oplopend tot misschien wel echte peert. En weer achteraan wat ponies. Moeilijk om die peertjes hier door de straat te laten gaan, want met zonneherrie gewet maar nooit. Maar ze doen toch maar weer ieder jaar mee. We gaan zo langzaam
En daar krijgen we de eerste groep. En dat zien de heiligen. En daar zit een verhaaltje bij. Ja, de heiligen die hebben mij gedaan omdat ze in de klas een stukje hebben zien staan over de heilige Marloes. De heilige Marloes die zitten ook mij lopen met rode mantelen. Dat is de klosheilige, de heilige Marloes. En dat is allemaal van de Rabobank, dat gezelschap. Ja, en daarna komt nog in de schijnheilige. En dat heeft alles te maken met Sinterklaas. En met wat Zevingen, VC-leg, ze zien het zat. Geef alle kinderen toch eens wat. Tegenwoordig hebben ze de kinderen alleen nog maar... Ja, dus tegenwoordig is hij hier en gunt hij de kinderen geen plezier. Dat sluit natuurlijk allemaal op de Sinterklaasweek van afgelopen jaar hier in Horst. Ja, Sinterklaas die groeide normaal met snoepjes en cadeautjes. En dit jaar ga je alleen maar met ballonnetjes bezig. Lucht. Alleen maar lucht. Lucht met een velke erin. En door helemaal flits. En dat flits T, dat is natuurlijk een flitstoen. En er wordt even een stagefoto gemaakt van hoe kan het ook anders? Jan van Heister. Een bunker erbij waar je de foto af kan halen. Die werd ook weer waar je naar de carnaval moet zien voor die foto's. En daar komen we bij de eerste en we zullen er nog verschillende volgen, grote wagens. En dit heeft alles te maken met wat vlak bij jullie is, dadelijk het Antoniuspark, de aanleunwoningen. Ja, en die woningen die zijn zo goedkoop en zo gammel dat je tegen de moren moet blijven leunen, want anders dan vallen ze zeggen ze. Ja, het is echt aanleunen. En dat helemaal gemaakt door een vriendenclub, de Burkes. En de aanhang. Ja, dit is een hamweg alweer met de broekengels. Ja, en het zien allemaal bedden. Hemelbed, een leegbed, een stroeibed, een zwambed. En hier komen de doorgestoken kaarten, letterlijk en figuurlijk, van de wiebelers. Ja, we moeten even zeggen dat de optocht ontiegelijk hard gaat. Maar dat zal dadelijk nog wel lekker veranderen. En het gaat over de eerste prijs van Nooitprijs. Is dat wel niet een doorgestoken kaart geweest dit jaar? Nou, ik denk het niet, hoor. Ja, en dat waren de wiebelers. En we gaan verder naar de prins van de Vlies. Prins Jacques ten Eerste van buurtvereniging De Vlies trekt ook zoals altijd. Trekt dit jaar ook weer mee in de optocht van de Drummel. Hij moet nog een beetje warm draaien. Maar gegarandeerd op het eind van de optocht, daar swingt hij. En hier de Loevenstraat. Het blijft spoken in de Loevenstraat. En op dit is buurtvereniging De Vlies. En daar lopen de spoken in. Ik ben het spookzaad zitten. En spookzaal Juliana is nog steeds te koop. En we gaan naar de volgende. Nummer 11. De jongste toes. En dat is de rijdende garderobe van de Drummel. En die zwaait ook even naar ons. En de rijdende garderobe die stiert in de Meerthal. Daar zullen ze straks wel de jassen op kunnen hangen. Dat ding zal wel bij de Meerthal komen te staan. Maar die wisten nog niet dat Rode Kruis in het gasthuis ook al een garderobe heeft geplaatst. En je ziet het net aan de kant, allemaal verkleede mensen. Kleinkindjes met hutjes op, met tutertjes weer. En je ziet het is schitterend weer. Wat boffen we toch weer in Horst.
En hier komt weer een grote groeba, zoals dat genoemd wordt. Het is Elsbeem en omstreken en het gaat allemaal over Horst Noord. Want Horst Noord, dat heet het. Ja, en we kregen een kleine voorstelling natuurlijk. Een tik zit erbij en dat is de vaste oversteek. Schitterend aangetogen. Knotsgek loopt erbij. Met een dikke knots natuurlijk. En dat was Elsbeemde. En hier staat daar voor jullie klaar. De fanfare Cecilia uit Amerika met een prachtig stukje muziek. De mensen beginnen langzaam wat los te komen. En dit jaar kan iedereen meespelen. We hebben geen last van de kelt en dat betekent dat ook de toeters dit jaar gewoon mee kunnen doen. De volgende wagen. De jeugdprins van Grinsveen komt eraan, de jeugdprins van de Klotbultjes. Ja, en volgens mij is dat de eerste keer dat we de jeugdprins van Grinsveen in de optocht van Horst hebben. Als ik me niet vergis. En ik vind dat een schitterend initiatief. En hier kijkt ontzettend trots onze Richard. En we zwaaien even. Nou, ze doen eerst keer mee, maar ze laten het wel huren. Grinsveen roepen ze allemaal. Een schitterend initiatief. Daar komen er 2 Horster bloemkes. En wat voor bloemkes. Het zien niet alleen bloemkes, ze geven ook nog bloemkes uit. Alleen dat laatste bloemke, dat heeft toch wel water nodig, dacht ik zo. Ja, en in het centrum durven ze bijna niet meer te gaan staan. Ze vinden daar geen plekje, want vandalisme en verkeer, die breken hun toch steeds zijn nek om. Zelfs ook dat bloemke wat er in die mooie pot zit, daar is ook de nek van gebroken. En daarachter loopt de eerste Horster kinderopvang en je ziet de kindjes steppen door de straten. En die zullen het straks druk krijgen bij de Meerthal. Want als iedereen door de kinder in de opvang doet. Het is de groep oerdegelijk, dus het zal wel een oerdegelijke kinderopvang zien door. En ze nemen het zeer letterlijk, de kinderopvang. En daarna een joekskapel, de kleffenzak. Heel het joekskapel in het zuiden praten ze alleen maar van zette harmoniekes. En daarachter loopt een loslopende gek. Je hebt hem helaas nog niet in beeld. Mijn moeder is een oude doos, zit erop. Ja. Maar hij volgens mij ook. En daarachter weer een loslopende gek. Ik heb het wiet geschept. En ik denk dat hij bedoelt, ik heb het niet wiet geschupt. Want hij heeft een hele wie schub bezig. We gaan verder naar nummer 18. En dat heeft alles te maken met de carnavalslager van Verhobes. Carnaval in augustus.
En het lijkt wel op carnaval bij de Arabieren. Dit is een wagen van de aftrappers en dit is een wagen die huurt bij de kleine wagens. En het kennen mensen het zien Arabieren. Want in Arabië is carnaval in augustus. En ze hebben het weer mee vandaag. Het is inderdaad wel augustus hier. En we gaan naar nummer 19, een berenreservaat in de Zuringspiel. En dat zien niet zomaar beren zitten, dat zien panda's. En toen steeg zal straks de beheerder weer. En hij fietst ook mee, de ketting heeft hij nog in mijn nek. Het panda-reservaat, de Zuringspiel, dat is zo kunnen, hè. En achter deze schitterende panda's loopt de Joho met Horsternees. En we zullen eens even kijken. Nee, dat is nog geen horster. Oh, is dat al Horsternees? Ik dacht dat dit de forellen waren. Oh, daar vergis ik me, ja. Dat klopt. En daarachter het klaroenkorps van schutterij Wilhelmina. Ja, en daar kregen we inderdaad toch Joho met Horsternees. Kaldwa, Hoyewa. Het wordt echt Horstersie, dat wordt je wat overal achteraan. Of nee, wat? Ja, het is zo. En ook voor het eerst dit jaar kregen wij koffie zelfs bij de optocht. Het wordt ieder jaar beter. Zelfs het weer. En daar staat er een heel zielig. Die staat rood bij de Rabobank. En die is ook knatsrood. Maar je zit er niet mee. Heel luid nog mee met een optocht. En ook AMC heeft er afgezaagde Chevrolet weer uit de garage gehaald. De drummels te laten zien wie er prins is geworden van AMC. En dat is dit jaar prins Bert de Eerste. En we gaan verder, want achter de prins van AMC, want AMC komt niet alleen met de prins, ze hebben ook een schitterende wagen gemaakt. En dat heeft alles te maken met helden en hors. En natuurlijk gezit het met kindjes kriegen. En hors, dat blijft heldenveur, want er zien er net iets meer geboren. Maar of dat zo blijft, dat weet ik niet. In ieder geval, in Helden is de burgerlijke stand toe. En je ziet het zit op de wip. Want zien er maar net 27 meer die je in Hors geboren ziet. Ja, in Hors 17.459 en Helden komt heel dichtbij en hebben er 17.232 inwoners. Maar AMC doet het vuur. En dan komen we bij onze nieuwe burgemeester. Ze schreven in de Echo dat ze wel wisten wie de nieuwe burgemeester wordt, maar dat ze het nog niet zouden verrooien. Dat kwam nou pas. En daar stiert hij. Pietje.
Ja, en je herkende me misschien een klein beetje. Dat moet Voors Niemes voorstellen. Na 11 jaar Voors, nou de eerste burger van Hoors. En zo zijn Niemes toch nog immers weren. Ja, woensdag na carnaval. Daar komt de kater. En het zien allemaal katers. Ik zit er geen één poesje bij lopen. Misschien een of andere stoeipoes, dat weet ik niet. Maar ze kijken nog allemaal heel vriendelijk voor zo'n kater. Hè. Dit op als woensdag dat maar zomaar weer aankomt. Ja, nee, echt katerrechtig. Ieder jaar komt hij terug, maar het is ook nog geen als woensdag. Misschien dat ze daarom nog zoveel lol hebben. De volgende wagen. Weer een doorgestoken kaart. En dit keer uitgebeeld door de Horsjoebar. Dat is een van en dit is kwijt. En hier hebben we dan het winnend trio van de carnavals, van de liedjes op van dit jaar. Nooit prijs. Niet te geloven, ze hebben een prijs dit jaar. Ja, en dat hij hiervoor te maken, zeggen sommige mensen, dat Jan Nabbe voorzitter was geworden van de carnavalsvereniging. En nou de prijs heeft gewonnen. En ze vingen dat doorgestoken kaart. En je ziet, de beker wordt door de kaart doorgestoken. Misschien kunnen we nog zeggen dat dat liedje ook mee heeft gedaan aan het Limburgs carnavalsconcours, of hoe moet ik het noemen? Ja, carnavalsconcours. En door haalden ze met hun liedje een derde prijs. Toch een heel mooi resultaat. Ja, en dat is resultaat. Dat is te danken aan die drie jongens die dat fantastisch doen. Maar ook niet te vergeten aan de schrijver en de tekstdichter. Hij heeft ze die het toch maar weer klaar heeft gekregen om zo'n geweldige slager te maken. En hier kregen we te zien een dag hoe het leven van een wagenbouwer. En hij ging het nog heel goed. En dat zien ook jongens van de Horsjoebar. En die waren een beetje kwaad dat ze niet mee mochten door bij een andere wagen. En toen zag ze, nou, dan maken we zelf wel in de wagen. Maar de eerste vond ik toch mooier, jongens. En dan drumband Eendracht, Maakmacht van de Meldersen. Dat laatste hurelt dan mee, Maakmacht, maar dat is toch Eendracht. Dit jaar heeft Hoors weer een grote carnavalsoptocht met liefst 65 nummertjes worden door de straten gedragen. En dit is er ook een van. Nummer 30, we zien bijna op de helft. De vaste overtikkers, bij de tijd zien ze. En als je goed kijkt, wordt het steeds later. En ook dat weer het te maken met het liedje De vaste overstek van G, He en ik. En daarachter lopen de hamwegvliegen. Ook op de hamweg is een vlegenkwal. En dat zien echte kwalvliegen, of kwaalvliegen, hoe moet ik het zeggen. Overal gaan ze opzitten. Ze hebben champignonvliegen, witte vliegen, wortelvliegen, strontvliegen. Ja, het huurt er nu helemaal bij. En alles uitgebeeld door de buurt waar Prins Huub woont. En dat is de Hamweg. En ook aan de Hamweg Ledendel mist. Oh, daar hebben een andere. Ik ben kwijt. Kunnen we wel even doorgeven dat in een stuk veel roet Dit is is. een stukje veel roet, ja. Ja, dit is net neergekomen. Ja, loop maar gauw door. Ik
gaan op jou. En alweer, het hulp niet op, werd doorgestoken kaart. Dit helemaal anders uitgebeeld. Hier hebben ze letterlijk en figuurlijk door de kaart gestoken. En wat je ook vindt, deze joekel is echt verdiend. En dat mogen wij wel onderschrijven. De eerste prijs. En de schitterende beker, maar verdiend. Ja, zoals elk jaar, ook dit jaar het mot mei. Wagens van de sloop gehaald. Ik heb ze nog niet in beeld, maar daar komen ze dan. En als het maar toetert en kraakt, dan is het goed. En ze vinden het zelfs keigoed. En je ziet er weer zo'n wagen, daar komen zo'n grote wagen. Dit jaar zien er echt veel grote wagens bij de optocht. Maar liefst 9 grote wagens. En ik denk dat we dat al lang niet meer hebben gehad. Nee. En ook je zult het zien, alle wagens fantastisch afgewerkt. En weer een dankbaar thema komt er. De nieuwe burgemeester. Ze willen zo'n burgemeester. Er zijn vele discussies geweest in de fracties en Hannie ten Brink van de VVD, Toos Buijsen van de Partij van de Arbeid en Mien Hofman van het CDA. Die hebben zich alle drie afgescheiden van hun fractie. Niemand wilde er naar hun luisteren, ze gingen gewoon over hen heen. En ze hebben nou één gemeenzaam standpunt over de nieuwe burgemeester. Ze hebben de commissaris van de Koningin hebben ze erbij ingeschakeld. En vanmiddag zou je ze een stiekem ontmoeting hebben met de nieuwe burgemeester. Je ziet ze dus door Hannie, Toos en Mien met hun nieuwe ontmoeting met de nieuwe burgemeester. Stiekem vanmiddag. En ik kan alleen nog zeggen dat de commissaris van de Koningin, dat wordt de enige mens, of enige man moet ik zeggen, die hun begreep. Schitterend uitgebeeld. Toos van de PvdA, Hannie van de VVD. Misschien kan ik nog zeggen, Mien die zei het, wij denken aan een staatskerel, breed in de schouders, gewoon een echte mens. En dat deze breed is, dat kunnen we wel zeggen. Nederlien in de schouders. En die zei het, ik zie het hier in Horst wel zitten. En alles gemaakt door de Nuistrik. Schitterend. En wij komen met de kabel. En de kabel hebben ze bij zich. En het testbeeld, dat ziet er ook al op. Het testbeeld van Nederland 1, 2 en sinds kort ook Nederland 3. Ook Horst zal binnenkort de kabel krijgen. En er zal iedereen in Horst ook naar een Engelse zender, naar andere zenders kunnen kijken. En zij zeggen, wij komen alvast met de kabel. Maar ik denk dat dat stukje kabel te kort is. De Zuringspiel die gaat na de jaren 90 dicht. En hier is een groep mensen die ziet wel wat in de Zuringspiel. Want die kunnen er wat anders van maken, namelijk een skigebied. Het heeft volgens hun heel veel voordelen. Horst krijgt weer meer naamsbekendheid. Er zijn extra inkomsten voor Horst. Ook voor de Horster middenstand natuurlijk heel wat voordeel. Goed voor de werkgelegenheid en wat het belangrijkste is, visuele vervuiling vermindert, zeggen ze. Want je zit geen smergenberg meer, maar kijk eens wat een schone skiberg dat is. Het Garmisch-Partenkirchen van Nederland en dat allemaal in ons eigen Horst. Ja, de Zuringspielberg zal hoog genoeg zijn om door een skipiste te maken. Maar ja, daar zal er wel sneeuw moeten vallen.
En om de gemeente al een beetje warm voor dat idee te krijgen, doen ze nou mee met deze skipiste van de Zuringspion. En die jongens zullen op het eind van de optocht zeker muziek. Maar ze doen het schitterend. En allemaal hop, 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 hop. En daarachter lopen allemaal blauwe merkjes. En die groep in het Sjaak doet niet middels mij. En dat heeft alles te maken met de Loevenstraat. Ja, ik kijk eigenlijk verkeerd. Het is de groep de poppen aan het dansen in de Loevenstraat. Maar je hoort het. Dit is natuurlijk de Miertrek. Fanfare drumband Concordia. En je hoort de carnavalslagen van Horswerk, Hey, G en ik. En een goede bekende kwam door het beeld, Chris Minte. En een andere bekende komt eraan en dat is de jeugdprins van de Miertrek. En dat is Prins Johan. Prins Johan van de Meulenwiekers. Ik weet niet of hij een prinses heeft volgens mij nee, maar hij heeft er wel 2 neven de wagen hangen. Ik kan u geruststellen, hij heeft een prinses. Harte vrouw zelfs. Ze stiert neven Johan. Inderdaad, ik denk... En ik zou zeggen, het mocht gezien weren. Prins Johan met zijn prinses van de Meulenwiekers. En daar hadden de eerste jeugdborenbruiloftspaar. Ja, ze vragen eigenlijk, waar blijft ons borenbruiloft? Ze hebben er ook geen. Wie zien de eer? Een idee voor de jeugdcarnaval misschien, voor op maandag ook in een eigen borenbroedspaar uit te laten komen. En daar gebeurt het. In de golf, door zijn minevegers geweest, een mine te zoeken, maar niks gevangen. En nu komen ze terug. En waar gaan ze naartoe? Naar Griensveen. Ik denk dat ze er dan nog zat zullen vingen. En kijk maar eens wat ze vegen. En let op. En die vingen er. Maar daar was net te laat bij, volgens mij. En het werd echt gevecht hier. En er bleef geen mine liggen. Maar ze moeten uitkijken, want ik zie alweer daarachter wat aankomen. Misschien knalt de trek. En je ziet er wat goed gevecht. Er zal de gemeente blij mee zien. Ja, het speelt in het ganse land en misschien ook wel Heenhorst de mestproblematiek. Maar zij hebben een oplossing. Onze oplossing. Nou, we zien beneden. En ik moet zeggen, deze wagen is gebouwd door Takke van de Miertrek. Ook beter bekend door Taco. Ja, en die moeten het eigenlijk toch wel weten. Wij lossen het op. Voor de scheiders, doe het. We zien beneden. De Herdal was een mesfabriek. Taco stront, geeft beer in de mond. Nou, als dat zou kunnen. En de Taco wil van Urmest beer gaan maken. En dat maakt niet uit wat voor merk het is, volgens mij. Ik heb de beste bieren. Ja, je weet het. Wat is een dollar tegenwoordig nog waard? Geen peer, geen pieptabak, geen een bliksem. En alles uitgebeeld in weegschaaltjes. Wat hij nou echt waard is en wat hij nou niet waard is.
Er zit er zelfs in een beetje, er is geen zakweert. En loopt met een klein zegje, geen bliksemweert zoals je ziet. En hij heeft ook geen bliksem op liggen. En wederom de Sinterklaasactie van dit jaar. Zei je wel een grote foto in de krant, maar geen snoepjes in de kinderhand. Hier komen de snoepjes aan. Ja, echt alle snoepjes, bazooka. Of een groene karamel. En daar komen we bij de volgende wagen. En dit is een schitterende wagen van de Lindeboys van Horst. Horst ziet ze vertrekken. En het heeft alles te maken met natuurlijk aan de voorkant. Je zit de kerk. En wie is er vertrokken? Dat is Dings en die komt er ook uit die kerk. Ja, er wordt er een klein beetje uitgewerkt. Horst ziet ze vertrekken. Dings aan de ene kant en aan de andere kant, dat verklappen we nog niet helemaal, maar misschien met het al. Dat zeggen we nog niet. Een schitterende wagen, 14 meter hoog hebben ze mee laten vertellen. En omdat hij straks door de kerkstraat moet, hebben ze speciaal mechaniek ontworpen dat in toren en een meter kan zakken. Anders kan hij er niet door. En het staat ontzettend goed. En je zit zelfs boven de wijzers van de klok bewegen nog. En Dings gaat weer in de deur en dan kun je er weer uit. Of ik zeg Dings, dus heb ik het toch verklapt. Het was natuurlijk... Ja, het is Dings. Het is wel Dings. Ja, gaat het goed hier. En de andere en Dings die kregen allebei een gouden voetdruk. Ja. Ze werden een beetje geholpen. En met de voetdruk werd natuurlijk gezegd, werd er uitgebeeld, ze werden eruit geschupt. Laat de kinderen komen, stiert op dat mooie raam van de kerk. En daaronder, laat dat maar aan de boys en de girls over. De Lindeboys zien dit. Schitterend afgewerkte wagen. En als je de kerk zo langzaam voorbij zit gaan, dan zit er in ieder keer het gemeentehuis staan. En daar komt een andere uit. En dat is natuurlijk onze burgemeester Steegs. En je zit eronder, helemaal onderaan. Daar gaat steeds het gemeentehuis. Hè. En een schitterende wagen. En ik mocht er wel bij vertellen, vorig jaar hij is de eerste prijs gewonnen. En dit jaar zou ze hem ook hier gaan winnen. En nou, de kans is er. En dit, dat is de harmonische blokfluiterij. Blokfluiterij moet ik zeggen. En er zien allemaal blokjes zo uitgezet. En ze hebben allemaal een fluitje. En het loopt gesmeerd. En weer een profiel van de neeën. Wat zien alle ezels? Moet dat de een burgemeester voorstellen? De knapzak zien dit. En ze geven een profiel van de neeën. Ja, wat dat nog is, dat wachten we nog maar heel even af. Maar het is elleboogwerken, zie ik dus daar. En het is zien drie schouwers. En er wordt uitgebeeld wat het allemaal in het profiel moet zitten. Met de elleboogwerken zoals je ziet. En zelfs loopt er met een plank voor de kop. En dit hier is de mondsnoeren. En die moet het natuurlijk ook over de balken kunnen gooien. Dit zijn de ook onze. Er liep nog een verdwaalde blokfluit rond. En weer een muziekgezelschap.
fanfare Sint-Hubertus uit Den Hegelsum. Ze maken een schitterend stukje muziek. En het wordt steeds mooier weer, heb ik het idee. Het zonnetje dat schijnt hier heerlijk op ons. Het is echt al bijna een beetje zomer, hè. Je zult haast zeggen carnaval in augustus, hè? Ja, carnaval in Rio. Het weer hebben we er al voor. En ook Hubertus trekt weer verder en we gaan verder kijken naar ons volgende nummers. En we zien al bij 51. Ja, dit is weer zo'n los wagentje tussendoor. Paris-Dakar, daar heeft hij mij gedaan. Dat is toch wel lang geleden volgens mij. Veel mensen zou je dat auto gegeven hebben, denk ik. Zo'n heel oude Franse Renault. En daar komt een eend aan. En dat is geen... Gewone eend? Nee. Dat is een wc-eend. Dat is een wc-eend, ja. Voor wc en play, veel succes ermee. En de play hebben ze bezig. En je ziet het, dit is de boxzak nog af. Ja, als 20 jaar voor deed je dat misschien ook niet meer. Dat krieden allemaal met dat weer. Dat waren de lege liters. En we gaan verder, ook in de schitterend afgewerkte wagen van Oetewij, onze nieuwe burgemeester. En zij zeggen, het bedje is al gespreid. En dat moet hij weren, onze nieuwe burgemeester. Schitterend afgewerkt. Oetewij dat zeker ook weer in de prijzen zal vallen met deze schitterende grote wagen. En dit is de volgende kleine groep. Je zit tegenwoordig allemaal van die borden staan, Horst Noord, Horst Zuid. En zeevliegen van Noord naar Zuid. En je ziet het, Horst Zuid en Horst Noord is maar zo'n klein stukje dat het vliegtuig het in één keer kan overbruggen. En daarna hebben we de volgende groep. En zij lossen de koeienproblemen op. Het mistprobleem. En er loopt er zelfs een met vlaaien rond. Je moet die vlaaien gewoon verkopen. Koeienvlaaien. En helemaal achteraan een burger, ik laat me omschoelen. En dan je weet het, in de Gasthoestraat is een nieuw kruispunt gemaakt. En een nieuwe vluchtheuvel en daar staat een pulken. En dat pulken dat werd de haverklap omgereed. En hier het duo en beeld dit uit door het pulken en te laten gaan. En ik moet inderdaad zeggen, dat pulken dat giet leed dukker als rechtop. En door hebben de nieuwe jeugdprins van het Dreumelrijk, prins Edwin de Eerste.
En ook Edwin, het goede zin natuurlijk, dat krieden met dat schitterende weer. En ook dit jaar weer een mooie wagen voor de jeugdprins gemaakt. Ja, Twee paardjes ervoor en een koets. Elk jaar hebben ze weer een schitterende wagen gemaakt. En ik moet de jeugdcarnaval heel erg mij feliciteren met deze schitterende auto. Dit mogen ze weer. En Edwin de eerste is niet kapot te krijgen. Maar ja, wat wilde als de moeder van de Rosa is, wat? Daar zit dat er een beetje in. En je ziet het ieder jaar, ik praat al even over iets anders, Edwin gaat langzaam verder. Ieder jaar zitten in de optocht een paar thema's die steeds terugkomen en ook dit jaar is dat weer. De burgemeester zit verschillende keren, maar ook dit probleem, het mestprobleem. En dit is nou de oplossing. Ondergrondse mestverbranding. En ze doen het de gronden en ze verbranden het. Maar En zo hebben ze het opgelost. Ze vragen zich wel af, is dit nou wel de oplossing? En daar hadden ze de bollen van Prins Huub. De champignonnetjes. En de, ik zie door de schoonste klasse rondlopen. En de NMB die niet ingeblikt wil weren. En ik ben even gezien dat Ian de rent ook heel paniekerig rond en is in een hoed kwijt. En weer een van die schitterende auto's. En dit is dan de Herstraat Racestraat. De Herstraat racebaan kunnen we wel zeggen. En dat ziet er ook op. In de Herstraat wordt tegenwoordig veel gereden en niet alleen veel, maar ook hard. En ze scheuren nou de Herstraat in. In een schitterende auto. En je wordt hier letterlijk en figuurlijk omgereed. En ook deze jonge dame vindt dat het allemaal wie te hard gaat in de Herstraat. En we gaan verder naar het subtropisch bad. Horst, ja. Ook Horst moet gaan krijgen. Ze zien harten bouwen aan het zwembad. En dit zal het allemaal moeten worden. Een subtropisch zwembad. Voor 1 ton de meter zwemt iedereen beter. Maar er moeten nog 5 miljoen gulden komen. En dan gaan we naar de boerenbruiloft. Anita heeft papiertje erbij gepakt. Dit jaar georganiseerd door tafeltennisclub vereniging Armada. Ja, laten we maar beginnen met de broed en de broedegom. De broed Anja van Jan Smitte-Louis en de broedegom Ger van Jan van Sneieren Gratje. Zij zitten in de tweede wagen en doorvuur de rest van het boerengezelschap. Met de getuigen van de broed Frank van Smitte-chef en de getuigen van de broedegom Schenk van Leen van Pietje van de Keurf. En ze hebben al goede zin op 2 dagen, dat het zo mooi hier is, dan krijgen ze een knallende bruiloft, dat is zeker. En hier gaan ze naar ons koninklijke toetenclub van Horst, de Harmonie. En dat betekent dat we langzamerhand aan het eind van de optocht komen, want ik zie hier al Forst Niemus met de voorzitter Jan Nabbe. Forst Niemus, 11 jaar is hij voorst geweest. En ze hebben hem gevraagd waarom hij de naam van Niemus heeft gekozen. Nou, hij moest als voorbeeld hij Momus. En tegenover Momus vond hij zichzelf toch wel Niemus. En hij zegt, er worden gewoon geen fouten gemaakt, want waar Niemus is, daar kunnen ook geen fouten worden gemaakt. En ik moet zeggen, dit jaar we hebben schitterende wagens. En je zit erachter de dansgarde van de Dreumel. En je zult zeggen, we hebben dit jaar de Alt-Prinsen gemist. Dat ken, andere jaren gingen ze altijd rond in een wagen.
en gooiden met veel confetti. Maar dit jaar hebben ze besloten om de huidige prins, die volgend jaar al prins wordt, te vergezellen met zijn prinsenwagen. En dan hebben prins Huub ten eerste met zijn adjudanten Jan Klaver en Tij Doeve. Chevalier amateur dos Fien, zegt hij. Voor zijn eigen vrouw Fien is hij de ridder. Ik moet zeggen, dit jaar hebben we een schitterende optocht. Heel veel grote wagens, heel veel kleine wagens. En het initiatief van de carnavalsvereniging om de materialen heel goedkoop te verstrekken. Draad kunnen ze bijna voor niks krijgen, de platen voor de halve prijs. Zelfs de verf krijgen ze helemaal voor niks. En er is dit jaar voor 2000 liter verf aan alle wagens opgeschilderd. En ook de prijzengeld wat dadelijk zal verdeeld worden tussen alle wagens en alle groepen. Dat lucht er ook niet om, want het is samen bij elkaar 3.500 gulden. En ook dit jaar een schitterende optocht is geweest. Mooi aan die gesloten. Er kan niks kwarts op de zaak horen. En ook het weer gezien en het weer prima En ik moet zeggen, de prins die gooit beter als Sinterklaas. Ik denk dat we het hier moeten afsluiten. Onze optocht van 1988. Ons bus die zet zich in beweging. Ik hoop dat je met heel veel plezier hebt gekeken naar deze optocht. En ik zou zeggen tot morgen, want dan zien we er weer met de volgende optocht.